dagen rijdt op hun. Pakken boys, welkom bij een nieuwe video, man. Er even los op je beeldscherm. In ieder geval, welkom bij een nieuwe video. We zijn nu, ik ga niet vertellen waar we zijn, maar... Oh, mijn grote vriend is ja, het is een auto. Zeg even hallo tegen de vrienden. Het is een auto. Oké, kijk, laat me jullie meenemen. Nee, mijn beeldnaad valt mee nu. Valt mee, dus ik ga jullie uitleggen. Meneer Vos is jarig. En we gaan hem meenemen als op verrassing naar het grootste jumppark of zo van Nederland. Dus nu. Hé, hey, niet je ding afdoen, la! Ik doe niet, ik laat hem hoog. Dus nu zijn we op de spot. Hier zo, we zijn er bijna. Kijk daar achter ons. Ja. En we gaan hem verrassen. En we gaan hem eerst even pranken. Hoe voelt dat nou om zo niks te kunnen zien? Kijk je tegen mij? Ja, tegen wie dan, bro? Hoe wist je dat ik achterop zat? Oh, ik zag jouw billen. Geen onderbroek. Hoe zijn billen, bro? Ja, waarom kijk je naar achter ten eerste? Ik kijk naar achter en dan denk je opeens zo'n guy zo liggen met een onderbroek. Maar hoezo kijk je naar zijn onderbroek? Ik kan ook naar zijn shirt kijken. Dus, hey, zo ligt hij, toch? Nee, je houdt van jongens, hè? Ik kan gewoon zeggen. Stil. Hij staat daar niet eens. Ik kan niet binnen snack voor jou, dan lekker rood op. Nee. Hij staat daar niet. Hij staat hier. Ook niet. Waar ben jij naar kappen geweest, la? Waarom? Het ziet er niet uit. Dankjewel. Hey, ik weet als je nog één keer dat ik zeer, ik ga afdoen. Oké. Niet afdoen, Jouw vrienden, Ik ga zelf van je zon af. Ja, dat moet je toch zeggen? Heb je wat gezien? Ja, hij heeft alles gezien. Jump XL. Hoe is ze aangekomen, man? Jump XL. Deze is groot. Groot, man. Hier heb je een of andere jump iets of zo. Zo, die gaat voor de melk gewoon. Hé! Hey. Hey, zo sla je iemand kapot. Oké. Zo. Dus... Zo. Hey. LeBron era. Ten eerste, like en abonneer die video als je dat nog niet hebt gedaan. Want daarmee kunnen we ervoor zorgen dat ik en jullie de 100.000 abonnees halen. Monster Tube. Ik kom je halen, grappie. We moeten Monster Tube inhalen, boys. Monster Tube heeft 150.000. En hij vlogs maar 15.000. Kom op, man. In ieder geval. De runner. Zijkant. Omdat ik was gevallen natuurlijk. Iedereen weet dat wel. Er was ook wat mis met de runner. En dat was omdat hij veel ging stotteren bij 100 km per uur. Zoiets was het. In ieder geval, boven de 80 ging hij erg veel stotteren. Maar dan ook gewoon... heavy stotteren. En dat was gewoon echt vervelend. Dus, ik had op een poll op mijn Insta gezet van wat moet ik doen? Wie weet wat het is. Heel veel mensen hebben me gezegd, check afstelling. Check bougie, check alle kabels na. Check CD, bombine, ontsteking. Dank jullie wel sowieso voor dat. Maar, gelukkig was dat het niet. Dit was wat het was namelijk. Heel deze kappen open gehaald, ja jongens. En toen... kon ik het niet vinden. Dus wou ik hem terug in elkaar zetten. In ieder geval, ik had dat dus helemaal uit elkaar gehaald. Ik zet hem in elkaar. En ik raakte per ongeluk met mijn hand raakte ik deze kabel. Dit is volgens mij je aardkabel. Ik raakte hem en hij zat los. Ik denk, ja, waarom zit die aardkabel los? Dus, deze heb ik toen vastgedraaid. Maar wat er gebeurt, als jij op hoge toeren rijdt, volgens mij geeft dit een vonk of zo. Ja, ik weet niet wat het doet. Maar in ieder geval... deze zat los, dus die ging trilleren zo. Dus bij hoge toeren ging die heel erg stotteren. Ik deze vastgezet. Klaar, gelijk. Geen gezeik meer, niks. Die ding was picobello. Mwah. Dus zo heb ik eigenlijk het probleem gefixt. Verder zijn er nog een paar dingen wat ik wil fixen aan deze runner. Ga ik jullie nu gelijk laten zien. Sowieso, Denno Rides. Gaat hem helemaal opnieuw spuiten. Zelfde kleur opnieuw gespoten worden. Dan wil ik...
een sticker set zo gaan maken. Hier zo, dat wil ik gaan doen. Voor ook. Dan heb ik nieuwe voetmatjes nodig, want mijn voetmatjes die zijn, zijn kapot. Aan deze kant en aan deze kant. Dan heb ik een nieuwe linker spiegel nodig. Een rechter spiegel heb ik daar al. Ik heb nog een hoog windscherm nodig. Dat is ook wat ik moet doen. Ik wil sowieso een brace gaan zetten hier. Zo'n rode brace, weet je wel. En ik wil een andere remblok gaan zetten. Een, wel gewoon een rode of zo, zeg maar. Verder. Dit is nog een andere teller. Dit is nog een scooter teller. Van Runner. En ik heb hier een motor teller liggen. Kijk. Ga ik jullie gelijk laten zien. Ik heb hier die motor teller liggen. Kijk. 160 gaat deze. Dus deze teller wil ik gaan pakken. En op die manier. En dan wil ik die witte overzetten. Nou, zoals jullie dan zien. Dan gaat die dan natuurlijk tot de 160. Deze zit wel 58.000 op. Verder heb ik hier nog allemaal spullen liggen. Van carburateurs tot nog een carburateur. Tot feestnaars tot nog een carburateur. Ja, allemaal troep joh. Hij doet nog steeds man, maar in lage toeren niet meer man, alleen hoge toeren nu. Ik denk ik heb ook een zwaarder rollen nodig man. Jij? Dat zou zomaar kunnen. Mijn top is niet meer zo hoog. Als eerst? Huh? Als eerst. Ja. Maar hier kan ik hier niet doorheen man. Met runnen ga ik hier niet doorheen passen. Mijn ding is ook lastig hoor, met Tim. Ja, hier ga je moeilijk doorheen man. Wat ik wel merk is dat je druk soms wegvalt bij die dubbeldisc, want het is gevaarlijk als je geen stalen remleiding hebt. Dat klinkt niet goed! Dat klinkt niet goed! Dat betekent dat hij nog steeds hem inhoudt ofzo. Maar ik weet niet hoezo. Ja, mijn gaskabelnaald is niet goed man. Hoor je dat? Maar wat is dat dat hij het niet doet of zo? Misschien nog steken kan het zijn. Nee, dat kan ik niet. 12 jaar. Warm hier. Beetje warm hierheen. Vaka boys. Runnen. Gekke zitje. Mijn standaard runner. Oh shit. En deze hopletje. 12 jaar gereed op runnen. Oh shit. Machine. Ja? Zeg wat is. Je hoopt er wel, hij is lekker om te hoppen uit deze. Lekker. Deze is lekker, hè? Oh, we hoopt er gewoon. Geef me een box, Mattie. Gekke guy, joh. Gekke guy, joh. Hop iets of hop niets. Hop iets of hop niets.
Zou je doen als je dat niet kon hopen? Met Terra